ijswurtelie en appels. Ja, dat is mijn vak hè, sinds 1968. $51. Ja, bedankt. Super. Oké. Nou, 20. Ja, dan is het, even zien, dan is het 63. Hoeveel dagen in de week doe je dit nou? Nou, maandag dan haal ik mijn spul op. En dan ging ik erop uit om mijn appels en zo. Dan neem ik wat aan mij. En tiesjes ben ik op een route, zoals je hoort. Wijns is op een route en tongens is op een route. En vreedsten doet mijn omkazzetter. Dat, nou ja, het werd me wat te druk dan, want ik ga wat minder linker voet. Dus ik maak me soms een beetje ontzennen. Daarom doet mijn omkazzetter die doet de route van Vreeds erbij. En dan kan ik een beetje rustig aan. Maar hoewel het is betrekkelijk, want ja, er moet altijd wat gebeuren. Hè? Dus je bent altijd wel bezig. En hoeveel klanten heb je? Ik denk van ongeveer 600 in de week. Ben je al wat wend aan deze nieuwe auto? Die komt nog. Oh, dat mag er komen, ja. Er is elke dag wel een adresje die ik ga, dat ik koffie drinken kan. Ik mag soms wel eens een keer zeggen, ja het spijt me, ik mag nog even terug, want ik had geen tijd, ik heb te weinig tijd. Nou, €4 was het dit. Kom eens in de krant, hè? Oh. Dit beroep komt net een soort meer voor. Nee, ik ben de laatste der Mohikanen. Hè. Ik hoop het dan een tijd vol te houden trouwens. Zolang de wanken ging terug. Dus ja, maar in beweging blijven. Hè. En eten de dragsters nou een soort jerpels? Een soort aaien? Ja, ik ga niks te klein. Ik verkeep je nog steeds goed. Het begon met een sms'je. Ik kreeg van Inge een sms'je of ik belangstelling had. En ik dacht, nou, dat maakt een grapje. Maar als ze geen grapje maakt, dan vind ik het wel leuk. Als ze wel een grapje maakt, ik laat me niet kennen. Dus ik zei, nee, is leuk. Want je zou wel met het flesje grootgebracht moeten worden. En dan moet je 's nachts opstaan. Dus, nou, dat hebben we gedaan. We zijn naar de Welkoop gegaan, allemaal dingen gekocht om een gezellig nestje te maken. Dat hij niet te groot zat, niet te klein zat, dat hij een geschikt flesje had, een geschikt melkpoeder. En een warme lamp, ook heel belangrijk. En toen zijn we hem gaan halen. Willy. Zo, hey ventje. Kom maar. Dit is Willy 3. Dit is de leukste os van Woudsend. Hè? En de slimste os van Woudsend. En waarschijnlijk ook de enige os van Woudsend. Maar het allerenigste os denk ik in Noord-Nederland die ook een ossenkarretje rijdt. Goed zo. Hè? Ja, kom maar. Goed zo. Dat is braaf. Kom maar door. Loop maar door. Dat is goed, zo beetje. Zo, we gaan op stap. Hè? Goed uitkijken. Kom Willy. Linksop. Even zo. Ja. Dat je altijd wat te weten. Af en toe gaan we een eindje met hem wandelen. Hè? Gaan we het dorp in of het dorp uit. Meestal loopt hij heel hard het dorp uit en als hij dan de boerderij zit of vertraagt hij, dan heeft hij geen zin om zo hard meer terug te gaan.
En dit is misschien een nieuwe vraag, maar is Willy net gevaarlijk? Als ik het zo zie, dan denk ik het is een bolle. Ja, hij is gecastreerd. Dus hij heeft geen testosteron, dus hij heeft niet de wil om je te pletten, zeg maar. Hij zou het natuurlijk wel kunnen. Elk beest van 450 kilo wat zoveel spieren en kracht heeft als Willy heeft, die zou dat kunnen doen. Maar hij heeft niet de intentie. En hij kent ook wel de betekenis van het woord nee. Dat is ook wel fijn als je 450 kilo tegenover je hebt en je zegt ho, dat hij dan ook stopt. Ja, ja, ja. Ho, ho. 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 Zo. Wie zei dat ook alweer? Hij gaat meestal niet zo hard naar huis. Oh, is goed. Nou, wil die helemaal niet naar huis. Nee. Het gaat hem woest. Nou hè? Dan heb je niet op de film, toch? Doet hij dit wel vaker? Of, Meestal doet hij dat wel een keer, ja. Ja, ik denk dat nou ook de bus en de brug het allemaal een beetje veel was. Als hij zo gaat springen, dan moeten we eigenlijk ook heel hard naar voren. Want dan kan hij alleen maar naar voren en kan hij ook niet zo hoog springen dat hij zichzelf verwondt. En dan moet je op een gegeven moment ook weer ophouden, hè? Ja. En dat doet hij ook. Ja, het is gewoon geweldig. Het is zo leuk, groot, sterk beest. En hij is grappig. En het is, ik leer er heel veel van.